Van de velen die in Nederland als beroep of uit liefhebberij de goochelkunst beoefenen, zijn er een paar honderd naar Zwolle gekomen om daar samen met enige tientallen buitenlandse cracks op passende wijze het eerste Lustrum-congres te vieren. De jeugd van Zwolle heeft hun verrichtingen van nabij kunnen gadeslaan. Er was één zo'n magier die onder de ogen van zijn jeugdige toeschouwers een jong knechtje in een kist liet plaatsnemen om die vervolgens met scherpe sabels te doorsteken. Hoewel sommige bezoekertjes de manipulaties met enige reserve bekeken, konden zij evenmin als wij verklaren hoe dat ventje weer ongedeerd uit zijn kist tevoorschijn stapte. Dit is de googler uit het Polygoonjournaal, Ritsko van Vliet. Hij dreamde van een Libanas artiest, maar zal vooral herinnerd worden om zijn historisch variété-archief. Dit is zijn zoon. Hij heet ook Ritsko en leerde het vak van zijn huid. Hij speelt hem zelf in de theatervoorstelling In de naam van de vader. Hij zal eens meenemen in de wraad van Ritsko van Vliet, de wraad van het variété. De tocht terug deze wraad brengt dus ook bij meester Takarius, struttegoegeler in rusten. En bij Karel de Rooij en Peter de Lange, Mini en Maxi. Onvermoeibaar en virtuoos houden zij de traditie van het variété levend. Welkom dus, hooggeëerd publiek, in de wraad van Ritsko van Vliet. Wij beginnen vanavond met de stille kracht. Ik wil u alleen laten zien, even de oogjes dicht. Dat is een kwestie van gevoel dus. Als u even heer drummer een kleine maakt, hè, en even een toets maakt, dan zullen we proberen. Ons lijkt wat dansles. Nou, dit is hem te voeten uit, hè. Hoe die hier staat, hoe die, een prachtige trots. Hij was ook zo gekleed, het was ook een gentleman. Mensen hadden ook vaak wel wat moeite met hoe hij in het vak stond. Hij deed daarin geen concessies. Dan neem je natuurlijk ook wel het risico dat, zeker ook in het nuchtere Friesland en Leeuwarden, dat mensen, dan had het ook wel hoog in de bal. Ja, er liep ook een heer, had je hem lopen zagen. Met de hoed op, de klassieke lange jas en een keurig kostuum. Altijd een witte boord en een keurige stropdas. Ja, dat was Van Vliet. Mijn vader kwam uit een gereformeerd nest. Declameren, dat kon dan nog op het toneel, maar veel meer moest het ook niet wezen. En dat goochelen was eigenlijk een heidense vorm van vermaak. En mijn vader vertelde dat hij goochelde al wat, eigenlijk wat stiekem. Maar dan lag ergens een pakje kaarten dat de dominee die op huisbezoek kwam dat zag en die dat zo in de kachel zo mieterde. Maar hoe meer mensen dat deden, hoe meer hij iets had van dit is dus het leven. Ik noem dadelijk 3 kaarten. Dan is uw kaart erbij, wilt u dan gaan zitten. Ik noem u Harten 7, Klaver Koning en Schoppen 9. Alle 3. Ik ben de goochelmaat van Ritsko van Vliet junior. En in dit stuk speel ik zijn heid, senior. En wij noemen hem dan altijd de ouwe. Maestro, music. Oké. Theo mat in de voorstelling Google je in de stijl van Ritsko senior. Het podium van Zalen Schaaf biedt de man de kans ermee te experimenteren. Zijn doeken, daar was hij wel bekend om. Hij had een wereld aan doeken. Ja, nou, jij kent die knoopjes, hè? Die zitten Ja, hier. Dus jij weet altijd... Die is eraf. Oh ja, die is maar eraf. dat is niet Maar dan weet je in ieder geval wat boven is. Wat boven is, ja. Wij hebben hier ongetwijfeld samengewerkt, maar ik kan me dat niet zo meer herinneren. Ja, wel veel. Met de Sinterklaassprookjes hebben we hier veel gedaan. Okay. Vaak ook wel onbeurt. Ja. En jij los wel en ja, ik heb ook hier wel veel los. gestaan. Jij ook. Je vader heeft hier heel veel gestaan. Ik heb met mijn vader gestaan. al een paar keer hier gewerkt. Ja. We hangen hier ook. Zal ik je nog even laten zien? Nou, dan gaan we echt wel even Ja, jongen. terug in Bewijs. de tijd. Goud van oud. Even kijken. Hè? Dit is te donker, nog niet. Ja, jongen. Maar dan heb je tegenwoordig van die moderne telefoons voor, hè? Dan Zie. kan je dat.
Oh, ja. Zie, dit is met Ritsko en Therese. Die ook Truus heten, maar dat betekent in het Frans struisvogel. Ja. En hier staat mijn vader. Ja, de domme boer bezit net meer, is al lang uit de mode. Ja, geweldig. En mijn oude disjockeyfoto. We hebben hier gestaan met de Como Brothers en de Pico's en met de Carina's, wat dus later meehoord was. Jeetje, wat is dat mooi, hè? Dit moet toch nooit verdwijnen, zoiets. Het is toch zonde. Ik ook nog mooi, hè? Ja. Goeie oude tijd, joh. Ja, dat is een goede oude tijd. Zo. Mijn vader had waardering voor Minnie en Maxi. Die op een hele mooie manier met variété bezig waren. Maar niet met mensen die een trucje kochten in een studio. En dan daar met heel gauw op het toneel. En dan zeiden dat ze artiest waren. Het moet eigenlijk mijn viool zijn, die dus kapot is gegaan doordat die klep dicht is. En dan moet hij zo mooi komen. En dan is de grote verrassing is eigenlijk deze. Dat hij tot leven komt. Ja. Maar als je dus ergens klem zit, dus ergens omheen, dan komt hij al zo. Begrijp je? Dan is eigenlijk je magie is een beetje weg. Je kan een truc 100 keer van iemand hetzelfde zien en je vindt hem misschien 2 keer leuk. Omdat hoe die wordt gebracht en hoe die gepresenteerd wordt, het heeft toch met de performance te maken en de persoon die dat doet. Het variété heeft altijd 2 gedachten bij de onwetenden, bij de niet-kenners. En dat is variété. Dan krijgt het ineens iets minderwaardigs niet, maar onbegrijpelijks of ouderwets ook. Terwijl het een prachtig woord is. Ik vind variété echt een geweldig woord. Want dat heeft met variatie te maken. En dat vind ik nou zo mooi van dat vak. En in deze tijd merk je ook dat de mensen daar behoefte aan hebben. Natuurlijk is dit kunst, een hele hoge kunst. Ik bedoel, waarom is in Nederland de grote K het toneel, maar in Rusland de clown? Dus precies dat is het dus. Dus het is niet het een of het ander. Het is het allemaal als het maar goed gebeurt. Kunst is voor mij eigenlijk alleen maar verwondering en verbazing. En ik heb het nog wel eens korter gezegd, o en a. En dat is wel mooi, dat maak je als kind het eerst mee in het circus of het variété. Geachte dames en heren, mijn naam is Ritsko van Vliet en ik verzamel alles op het gebied van variété, circus, cabaret of wat daar maar iets mee te doen heeft. Ik heb een hele leuke verzameling. Ik wil u iets uit deze verzameling laten zien. Gaat u met mij mee? Een programma uit 1929, Folies Bergère, uit Parijs dus. Wat in Nederlands geld omgerekend toen al 7 gulden kostte. Erg leuk, zelfs niet alleen geïllustreerd, maar ook meer kleuren komen erin voor. Ik laat het zo even zien, het geheel. Het programma van Barnum en Bailey, dat beroemde Amerikaanse circus, maakte een tournee door Nederland in 1901. En hier staan al die excentrieke mensen in afgebeeld. Wel, zuiver variété dus. Prachtige lito. Ritsko's sammeldrift weer legendarisch. Zeker doet er om reden van seizoens minder optreden koer. Leefde hij van zijn historisch variété-archief. Het Nederlands Theaterinstituut kocht in 1993 het Voslijn archief aan. Doet troch een verhuizing er geen ruimte meer van weer. Hey. Nou, kijk eens. Ja, dat is een tijd geleden. Heel lang geleden. Ik zou even... Ritsko. Ik weet ook niet meer wanneer, maar voor mij was de laatste keer nog in het Theaterinstituut. En daar was zo'n soort panel of een discussiemiddag over variété. Heeft je vader daar niet gegoocheld of zo? Ook, hij heeft gegoocheld. Ik heb daar toen een lezing gehouden over variété. En je vader was daar en een jongleur. Kijk, er zijn natuurlijk een beperkt aantal dingen die mensen doen om anderen te amuseren. Hè? Dus je zingt of je danst of je spreekt of je balanceert
Of je tilt iets op, wat eigenlijk heel zwaar is. Of je laat iets verdwijnen. Of je haalt iets tevoorschijn. En al die vaardigheden, zal ik maar zeggen... die zijn in de geschiedenis op verschillende manieren bij elkaar gebracht. Ja. En dan heb je bijvoorbeeld het circus, heb je een traditie. En je hebt het variété, heb je een traditie. De musical, noem maar allemaal maar op, cabaret. Ja. Dus het zijn eigenlijk organisatievormen van die amusementstechnieken. En variété is eigenlijk een van de interessantste geweest. En daar was je vader natuurlijk helemaal gek van. Ja, kijk, mijn vader, dat hij zelf echt werkte, was in de jaren 50, 60, 70. Dat was de tijd dat het verdween. De tv kwam op. En hij had een enorme hang naar dat van voor de oorlog. En daar verzamelde hij op, omdat hij had in die tijd willen leven. Je vader die had het ook vaak over Laret. En dat vond ik ook wel interessant. Want kijk, dat was dus een Oostenrijker... die in de jaren 20 naar Nederland gekomen was. En die werd internationaal wel beschouwd als de beste. De goochelaar. Ja. En die woonde op een gegeven moment in Nederland. En hij trad veel op voor de oorlog in Nederland. Altijd met de beste reisdirecteuren, Faveur, wat je zegt en zo. En had dan veel aanzien. En op een gegeven moment had hij ook een goochelstudio... waarin hij dus trucs ontwierp en zo. Dat is ook het interessante eigenlijk van die hele goochelwereld. Dat de traditie is daar heel sterk. Want iedereen kan eigenlijk gebruik maken van vondsten... van goocheltrucs uit het verleden... als je er maar even een wat eigen tijd saus je moet je eigen draai eraan geven. Ooit is de zwevende kogel uitgevonden en die zie je nog. Maar die Larette, hier een kaartje. Even zien. Ja, kijk. Zo'n kaartje dat de Larette tijdens de voorstelling... schoot hij dat het publiek in. Hij was een Mijn vader was dus stiekem. Mijn vader was dus in de harmonie tijdens de kermis. Hij kreeg zo'n kaartje. En met dit kaartje heeft hij contact gezocht met Larette. Want hij was toen helemaal... hij was bevangen. Ja. En dat moest allemaal stiekem. Die Larette is in de oorlog omgekomen op een akelige manier. Hè? Hij woonde op de Willemsparkweg. Hij was... wat ik van mijn vader hoorde was dat hij was doof. En hij had eigenlijk wat te hard Radio Oranje aan... in zijn studio. En hij kreeg in de gaten dat ze hem ophaalden. En hij denkt, dat doe ik niet. En hij heeft ze dus door het hoofd geschoten. Ja. Dat is het. Ja. Dat is het verhaal. Dat is het verhaal in ieder geval. Ja. Jochie van een jaar of 7 ging ik met mijn ouders in de kermisweek altijd naar de harmonie, naar Faveur. En dat was in het variété-programma altijd was daar wel een goochelaar. En via een kinderprogramma kwam ik op een gegeven ogenblik in contact met oude Ritsko van Vliet. En Ritsko die had een gigantisch archief en met hele oude foto's en dergelijke. En daar kwam ik eigenlijk een type tegen wat mij persoonlijk ontzettend aansprak. En dat was de straatgoochelaar. En op een of andere manier voelde ik me daar heel erg met vereenzelvigd. Het variété on zich kwam van de straat. Dat was die oude goochelaar uit de jaren 1600, die dus in de dorpen sierde. Daar was natuurlijk nooit iets te doen. Er was geen televisie, er was niks. En die man die verkocht dan natuurlijk wat, want die moest ook bestaan. En meestal waren dat nepartikelen, amuletten, levenselixirs en noem maar op. In principe verkocht hij gebakken lucht. En dat deed ik eigenlijk ook. Hier is Takarius. Het is glad, jong. Mooi bel. Magische bel. Magische bel. Dag jongen. Hoe is het? Heel erg goed. Of wil je druk? Ja, maar daar houden wij van, hè? Hey, dankjewel, jongen. Dus hier is jongen, dit is hem. Ja, hier deze mag van Milene. Ja, dat is heel graag, want wij zoeken effecten die bij die oude passen, in die stijl, tijdsbeeld, dat tijdsbeeld uit die tijd. En, Nou, dat is een beetje zoeken, maar dat zwevende tafeltje, dat past daar perfect volgens mij bij. Dan is het typisch iets wat die oude misschien best wel... Ja, je denkt dat ik dat een beetje kan?
Ik zal het je even voordoen. En ik zal niet de geheimen vertellen natuurlijk, want ja, dat is eigenlijk jammer. Maar Ja, we hebben ruzie met de Goochelbond. Hè? dan hebben we ruzie met de Goochelbond. Dus ik doe het je voor en Ja. als de camera straks uit zijn, dan zal ik je het geheim Het vertellen. geheim. Ja, oké, heel graag, heel graag. Ik ben zeer benieuwd. Het kleedje vind ik ook wel mooi. Stijl. Wow. Ja, dit is magisch. Dit is echt. Ja, dit heeft sfeer. Dit is helemaal uit die tijd. Ja, erg mooi. En dat doekje eromheen, hè? Dat Ja. kleedje maakt Ja, het dat het af. wappert. Ja. Dat maakt het. Kijk eens hoe mooi die dan. Zachte landing. Wow. Ah, best een echte goochelaar. Ja. is hij. Ook doordat er in Amerika mensen als David Copperfield, dat werden meer shows. En dat is Hans Klok als het ware ook gaan doen. Ik hou van een goochelaar, en daar is Hans ook heel erg goed in. Toch het verfijndere werk en minder het kisten. En dat houden wij ook van, maar dan het persifleren daarvan vooral. Het is belangrijk dat hij langzaam loskomt. Ja. Dat hij echt gaat zweven, hè? Ja. Ja. Ja, dit is mooi, hè? Dit is, en trek nou eens een Van Vliet hoofd, een senior hoofd. Ja, maar ik heb de bril nog niet op, hè? Nee. Ietsje scheef, het hoofd. Ja. En mijn vader zat er al bovenop. Die kocht op trucs voor mij, ongevraagd. En dan stond er iets bij me voor de deur. Ik zei, kijk, ik ken je op het toneel. Dat begon vroeger al met kindercircus. Had hij een act voor mij instudeerd, of maakt, die ik dan kon doen. Dit had mijn vader voor mij bedacht. Ik was 9. Het werd tijd dat ik het vak ging leren. Met deze truc stuurde hij mij naar kindercircus Saranti. Ik vond het verschrikkelijk. Ik, verlegen jongetje uit de binnenstad, tussen die brutale rakkers van het Verleringskwartier. Pas later leerde ik echt genieten van de aandacht en de waardering die je dan krijgt. Sterker nog, op de MULO deed ik regelmatig trucjes om indruk te maken, met name op de vrouwelijke klasgenoten. Ritsko senior had ik een protte optreden in de oude harmonie. Die stiet er niet meer. Maar in de nieuwe Schouwburg houden ze de memorie aan de oude artiesten libbend in de foyer. Zie, dit is hem. Heel een beetje onderaan, maar in een hoekje, maar hier zie je het. Kijk, de Rivanov Show, Aziatische Mysterieshow. En samen met mijn moeder. En hier zie je mijn vader nog. Hele jonge man, 1951, nou hij is van 24. En dat waren assistentes van Ja. hem? Oké. Dus hij was 27. Dit is gewoon uit de originele coulissen gehaald. Dat zie je. Ja. Ik weet niet, jij weet wat voor hout dat is. Triplex? Ja, denk ik, triplex. Maar ze hebben dus gezegd, dat willen wij bewaren. Dus dat hangt hier achter de schermen, door het hele gebouw. Ja, kijk, hier ben de Como Brothers in 69, dus dat is alweer een wat oudere foto. Maar die hebben, ook in de tijd dat ik met deed, hebben die heel veel bij mijn vader in de show gezeten, van Vliets Variété. En kijk, dat is bijzonder, want die kon ik nooit vinden. Maar dit is een foto van mijn moeder, maar daar staat een kruis op. Want die is dus postuum eerst in de harmonie. Na haar overlijden in 1954 was dat. Maar op het moment dat zij overlijdt, dat was bij de Vrouwenpoortsbrug, dus dat is op 400 meter van de harmonie. En mijn vader, toen mijn moeder daar overleed, bij het verkeersongeluk, zat mijn vader een Sinterklaasvoorstelling te draaien in de harmonie. Dat is natuurlijk wel heel dubbel, zoiets. Ja.
Toen kwam ik erachter via mijn vader dat ze hadden ooit in het Polygonjournaal gezeten. En daar staan ze dus op, maar het is zo kort. Als je even omdraait, dan is het voorbij. Maar mijn moeder die loopt daar. Het zijn bewegende beelden van mijn moeder. Dus wat ik doe, als ik het draai, en dat kon vroeger al zo mooi, dan kon je het op slow motion zetten. Dus dan kwamen ze heel sierlijk, heel voorzichtig kwamen ze voorbij. En dat koester ik wel, dat moment. Dat is wel heel mooi dat ik dat te weten ben gekomen toen van mijn vader en dat ik het heb. Ja, dit is het logo van de Magische Cirkel, waar hij dus lid van werd. De Duitse Bond van Goochelaars. Het is natuurlijk heel apart dat je in de oorlog lid wordt van een Duitse bond. Maar hij zag dat het een hele professionele bond was. Hij zag waarschijnlijk ook mogelijkheden om daar een stap te maken als artiest. Dus toen ging hij, pas daarna werd hij interneerd. Hij kwam in een kamp in Hannover. En daar deed hij ook trucjes. Dat deed hij voorzien de mensen die daar in dat kamp zaten. S'avonds even ter vermaak kreeg hij ook extra brood voor. En dat verdeelde hij dan weer onder zijn mensen op een zaal. Maar die Duitsers zagen dat hij sprak een beetje Frans en hij zat met Russen. En na een paar weken kon hij ook al wat Russisch, Nederlands, Engels en ook Duits. Dus op een bepaald moment zei hij, kan jou voor ons optreden en kan je ook tolk worden. En mijn vader had alles gezegd, ze hebben toen ook gezegd, als je tolk wordt, dan kom je wat eerder vrij. En dat eerder vrij, dat kwam er niet van, want het kamp werd bevrijd. Maar wat er gebeurde toen hij als tolk voor die Duitsers werkte, toen stond hij op een soort van loonlijst, dus op een lijst van dat hij bij die Duitsers hoorde. Dus wat hebben die Fransen gezegd? We nemen die man mooi met. Dus hij ging met al die anderen naar een kamp in Toulouse. Het oorlogsverliezen van Ritsko van Vliet werd net toch Eltsen niet begrepen. Het was een rare man. Ik moest ook een beetje wennen aan hoe hij sprak over de oorlog en zo. Want hij kende al die mensen die in de oorlog eigenlijk niet goed waren geweest. Ja. Die artiesten, Bartoes en Tummers en zo. Die kende hij allemaal. Die had hij zelfs opgezocht in de gevangenis. En je vader die had ook een examen afgelegd in de oorlog om als goochelaar toegelaten te worden. En hij was goed op de hoogte van wat er toen allemaal gebeurde. Ik zal eens even wat pakken. Kijk. Er zit hier bijvoorbeeld een map. En dat gaat dan over een hele kleine goochelaar. Ben Ali Libi, professor Ben Ali Libi. Nou, daar is haast niks van bekend. Maar Willem Wilmink heeft een prachtig gedicht geschreven over Ben Ali Libi. En het is eigenlijk heel bekend geworden, zeker nadat Joost Prinsen het gedaan heeft. Ja. En daar is een hele film over gemaakt, over Ben Ali Libi. En ze konden niks vinden, maar ja, wel dus in het archief van je vader. Dat was de enige opname zo ongeveer, weet je wel. Op een lijst van artiesten in de oorlog vermoord staat een naam waarvan ik nog nooit heb gehoord. Dus keek ik er vol verwondering naar. Ben Ali Libi, goochelaar. Met een lach en een smoes en een goocheldoos en een alibi dat hij zorgvuldig koos, scharrelde hij zijn kost bij elkaar, Ben Ali Libi, de goochelaar. Toen vonden de vrienden van de weduwe Ros dat Nederland nodig moest worden verlost van het wereldwijd joods-bolsjewistisch gevaar. Ze bedoelden natuurlijk die goochelaar. Wie zo dikwijls een duivel van bloem had verstopt, kon zichzelf niet verstoppen toen er hard werd geklopt. Op straat stond een overvalwagen klaar voor Ben Ali Libi, de goochelaar. In het concentratiekamp heeft hij misschien zijn aardigste trucs nog wel eens laten zien. Met een lach en een smoes, een misleidend gebaar. Ben Ali Libi, de goochelaar.
En altijd als ik een schreeuwer zie met een alternatief voor de democratie, denk ik, jouw paradijs, hoeveel ruimte is daar voor Ben Ali Libi, de goochelaar? Voor Ben Ali Libi, die arme smiel. Hij rust in vrede. God hebben zijn ziel. Mijn vader is ook onderscheiden door de Israëlische Bond voor het speurwerk wat hij deed naar Joodse goochelaars. Maar hij heeft ook de Nederlandse artiesten die behoorlijk voor de Duitsers werkten in de oorlog, die daar ook voor gevangen gezeten hebben na de oorlog, daar heeft hij ook geprobeerd om die mensen weer zichtbaar te maken. Waarom? Omdat hij vond dat die mensen hebben een straf verdiend en die moeten hun podium weer hebben. Dat zijn hele goede artiesten. En die moet je zorgen dat die weer zijn. Maar ja, wij Nederlanders, wij zijn één keer fout, altijd fout. Jij komt niet meer hier op een podium. Het podium, dat gong van Ritsko van Vliet voor alles. Een artiest wie een aparte soort van mensen nevens hem en hier een bijzondere opdracht in het leven. Hij stiet op afstand van het gewone volk. Stijl en goede smaak verloochenen zich niet. De wijze waarop zijn zoon injek op de mode in de jaren 70 wie een gruwel voor hem. En dan na de pauze pakte ik de bandrecorder en dan muzikale quiz met de kinderen. Dansen, instrumenten nadoen, playbacken. Het was ons behoud. Ik zei, ik doe geen knieval voor dat nietzeggende onbenullige vermaak. Het was de ondergang van het variété. Ja, en toen kreeg je dus last van zijn hart. Ritsko junior ging alleenig terug. Nou, het had best een leuke, het was een flitsend act. En daarnaast deed hij samen met zijn gezworen kameraad, deden ze dus kindershows en ze traden dus veel op. En ze waren discjockeys, ze waren best bekende discjockeys in Nederland. Zo'n Ritsko had het nog een skoft vol in het snabbelcircuit, maar hij hier net die drive van zijn heid. Moet dat nu echt, Kolja? Dat drukke gedoe. Ja, mijn vader ging echt voor het vak. Hij verweet mij ook dat ik te veel dingen eromheen deed. Dus ik heb dus wat dat betreft afscheid genomen van het beroep artiest. Ik heb het er altijd wel naast deen en nou combineer ik het eigenlijk ook om dat je kunsten in de zakelijke markt vertonen. Maar ja, mijn vader die zag daar dus in dat ik ook afstand nam en dat de familie van Vliet als artistieke familie dat stopte bij mij. Alleen echte artiesten blijven bestaan. En jij gaat ervoor zorgen dat ook de naam Ritsko van Vliet wordt gebeiteld in beton of gestampt in metaal. Ik kan toch niet met de eerste rijken van uw illusie? Een vader wil het beste voor zijn kind. Jij verdient de eer die mij is onthouden. Dit wordt u dood! Ik ben al dood. Je hoeft me alleen nog onsterfelijk te maken.
Heeft u geen klantcode? Goedemiddag, ik spreek met de tolk. Goedemiddag, ik spreek met Venema, Vluchtelingenwerk Leeuwarden.